Fries bloed. Nou, Is dit de gezellig. eerste keer dat u hier bent? nee. Vertel eens. Nee, ik had we zijn 2 jaar geleden, toen ben ze in de lawaai begonnen, 2-3 jaar geleden. Ik heb mijn Het is ski nu bij het draaien. 4e jaar dat ze nu hier bezig Ja, zijn. in die dat wie de 2e keer dat ze in de lawaai dienen, toen hebben we, want ik speel zelf ook in de band, toen hebben we als promotie het weekend ervoor, of de dag ervoor, voor de lawaai gingen ze toen weer wat een beetje hetzelfde waren nog weer, dus en toen hebben we een beetje als promotie meedienen. En we hebben verleden jaar hebben we hier een zelfspeling, ik hier op Fries bloed, ik in die Dunen. En jullie spelen dit jaar ook? Nee. Oké. Nee. Dus ik Maar jullie zijn nog wel bezig met de band? Ja, we hebben met de speling geweest, dus die spelen altijd wel, maar voor jou niks te doen, dus ik zei ik wil even naar de, even naar Fries bloed in, in Nou, die geweldig. Ja. Hoe vindt u de sfeer? Nou, zal een beetje nog net. Oké. De meesten komen nog een beetje binnen erin en alles, maar ik denk dat de sfeer altijd goed is. Ja. Ja. Nou, Dat, mooi. En ik vind dat ik het altijd op dat soort net, ik bedoel maar van, goed, we gaan natuurlijk opnames en dergelijke, maar als de jongens van de televisie zegt, ja wat is er voor? Wees je volle bedbedrijven uitgaan, op een hele horen wijze, Nou, dat heeft- sociaal en gezellig en met elkaar praten en een biertje dit en een biertje dat. En als je dan meestal hebben die dingen op poorten zetten en dat wordt me toch eens doen geweldig. Ja, nee, daar heeft u helemaal gelijk in. Geweldig. Ja, Ja, super. ja. En komt u ook nog voor een speciale band vandaag? Nee, op zich net speciaal. Dan kijk ik wel een peer. Zei, nou ja, goed, hier krijg ik ermee. Ik ken die jongens van Illinois dan wel en zo wat in. Die had natuurlijk al heel lang de maan geweest om. Nou ja, ik vind dat die een hele mooie eigen sound. Maar om wat in de wereld wat binnen te komen, ja, dat bloedt natuurlijk lastig. Maar ik krijg was er een beetje mijn worsten, hè? Ja. Dat is mijn muziek daar. En ik denk altijd, maar nou, ik geniet ook van de reggae band die er nooit. Vind ik prachtig. Op het ding is ik een goede band en leuk. En je toch als je op een toneel staat en altijd nog. Als het nou filmtechnisch is, of het is muziektechnisch, of het is theatertechnisch, je bent wel een soort entertainer. Dat klopt helemaal. En ze hebben hier meerdere generaties, meerdere genres van muziek. Maar ik vind altijd mooi dat je meerdere generaties bereiken kan op dezelfde jong. Ja, nou, Want dat dat is jouw wel- denk heel vaak een soort sfeer. Ja, nou, dan heeft u helemaal gelijk. Ja, want ons dan is het toch vaak heel doelgroepgericht. Ja. En daar is ik niks mis mee, want dat is ik perfect. Ja? Want ik bedoel van hier Dat een is hart van heel breed, metal, en de oren hart van de folk, en de oren hart van de blues, en de oren hart van de jazz. Dus het is ook mooi dat die fiscalie er is. En nou, ik denk dat hier wel heel breed is. Ja. Nou, helemaal geweldig. Ja. Ik wens u een hele fijne avond. En bedankt voor het interview. Hetzelfde. Oké, goed.